Dit jaar markeert een bijzondere mijlpaal, de 80-jarige bevrijding van Nederland. De bevrijding was een moment van hoop, maar ook van grote pijn en onzekerheid. Want hoewel grote delen van Limburg al bevrijd waren, was er nog veel lijden in onze regio. In Bezel en Reuver duurde het tot 1 maart 1945 voordat Amerikaanse troepen onze dorpen bereikten. Het is begrijpelijk dat mensen zich zorgen maken, dat er angst is. Maar laten we niet in paniek raken. Paniek helpt ons nooit vooruit. Paniek maakt de wereld niet veiliger. Wat ons wel verder helpt, is ons eigen gezonde verstand. Tijdens mijn tijd dat ik diende voor ons land heb ik leren begrijpen dat we, naast onze eigen belangen, altijd oog moeten hebben voor de ander. Of het nu gaat om een collega, een vriend of een vreemde in nood. Samen staan we sterker en samen kunnen wij het verschil maken. Ja, vandaag wil ik mijn nationaliteit graag ontkennen en in stranden van Duitsland afkeren. Ja, vandaag wil ik graag Nederlander zijn. En toch vraagt een stem in mij, Frank, zou dat niet laaf en diep oneerlijk zijn tegenover uw gastheren? De stem zegt, je mag je ogen niet sluiten voor het leed dat je land anderen, vooral Nederland, heeft aangedaan. Je moet je eraan confronteren. Vandaag staan we stil bij 80 jaar vrijheid. Een mijlpaal die ons laat beseffen hoe kostbaar die vrijheid is en hoe broos. Vrijheid is niet vanzelfsprekend. Het is niet alleen een recht